Hoi, Hoi, wij zijn hinder. last in de arena. Nee, dit is hem net. Dit is Jacobien. Daar is Hester. Rinske mooi hebben een rondje op Hester. Vet cool. En ik ben even op Jacobien. En wie hebben we hier nog meer? Fouke Marij op Ginny. En daar is Geertje. Ja, dat is nog altijd langer, maar ik... Wie is wie? Vera en Tjerkje. Maar dan wie is wie, ik heb even niet waar. Vergeet ik steeds. Volgens mij is de leeuwen Vera. Dat is deze. Dat is dit Vera en dat Tjerkje. En dit is Sanne, Reina en Tekla. En Tekla heeft wat plakjes op haar rollen. Dus dat gaan wij behandelen. Denk je dat het lukt? Och, wat ben je toch braaf. Ja. Nee. Braaf. Nou, kom maar. Goed zo. Goed zo, Tekla. Nou, we hebben even haar behandeld. En dan hopelijk helpt het. Ja, ja. Vera. En Tjerkje. Goed zo. Dit is Vera. Goed zo. Tekla. Nou, maar jij maakt een hapje. Sanne. Hey. Is het lekker, hè? Goed zo. Reina ik. Hey, denk om mij. Reina. Hey. Renze Janko. Pieter en Rising Star. Hop, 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 hop. Nee. Kom maar.
Hey Pieter. Hey Reisje. Hallo. Hey, mij net bieten? Hallo? Hier is Pieter. En Renze Janko. Doei! Rijntje, Sally, Yveske, Wunder. Doe maar Yveske. Doe maar. Dat is die mem. Goed zo. Prachtig. Korallen. En uniek. Daisy.
Mario en Glendy. Bjarni en Spidey. Yveske en Joeke. Maar ik dacht dus, ik hing hier een voerbakje op. Voor rokjes. Voor Yveske. Zie je? Nee, dat is net voor die. Hey. Hey, het is juist de bedoeling dat het net is, maar dat Yveske het opiet. Hey, dan moest het opieten. Hey, dan moest het opieten. Kom maar.